Wie is het meest onmisbaar voor het functioneren van het bedrijf? Ja, zijn we allemaal mij op. Sorry. Dit is toch gewoon eng, hoor. Nee, dit is een loze opmerking. Is het een grapje of niet? Ben je klaar? Ja. Mina moet er even in om te checken of je. Zo, wat een mooie tent die helemaal af is. Stop! Stop! Ah! Stop! Dames en heren, jongens, meisjes, vandaag weer een nieuwe aflevering van de Knop Travel Season. Voor onze Amazon Original van A naar Onbekend. Wie kent het niet? Nou, heerlijk. Wij wel. We alleen geen flauw idee waar we naartoe gaan. Maar daar gaan we vandaag achter komen. Hey. Door middel van de knop, die gaat ons vertellen. Nee, die gaat ons in ieder geval laten raden. Door middel van emojis. Tel die eerste emoji is een appel. De Big Apple. Daar kun je helemaal niks mee. De Big Apple. Ja, hij is scherp, ja. Zal ik gaan drukken op de knop? Ja, want okay. Dan komen we erachter waar wij heen gaan. Voor ons eigen Amazon Original Prime Video. Ik heb het 10 jaar. Blijf bij me. Even mond op mond. Weet je hoe bizar het is dat je een Amazon Original hebt zelf? En dat op mijn leeftijd. Oh, dat kunnen weinig mensen hoor. Als in dat jij jong bent of oud? Ja, want Ruud Gullit heeft er ook. Dat is nog... ja, maar dat noem je ook wel groot op. Ja, als wij in een rijtje komen met Ruud Gullit. Ja, ik heb mij wel op het platform. Zelf gemaakt. Gaan we beginnen, jongens? Ja. We zijn collega's van Ruud Gullit nu. Dat is echt keihard. Kom aan, broer. Dat waren jullie al, want ik zit gewoon hier. Klaar voor? Ja, ik heb er zin in. Wie van de bankzitters neem je als laatste mee op reis? We gaan met z'n allen op reis. Is dat weer een enquête onder de kijkers? Of is dit, moeten we dit zelf zeggen? Is dit een soort van verwijzing naar Koen die altijd te laat is? In principe ben jij de laatste die meegaat op reis altijd. Dat vind ik heel sterk. Ja, toch? Ja. Diepzinnig gevoel. Diepzinnig. En ook meteen een soort onderliggend advies om ervoor te gaan. Sneertje, ja. Laat. Morgen was ook weer mooi eigenlijk vanmorgen. Oh, de A10 zat ook altijd vast op dit tijdstip en dan vervolgens niet iets eerder naar huis gaan. Gewoon zo'n keiharde IQ. Ja, maar dat is altijd als hij te laat is. Ja, maar ja, stond file. Ja, maar ja, die serieus roasted. Die staat elke dag. Kom ik er gewoon niet. Je kan niet om 8:30 hier komen. Jawel, als je een half uur eerder vertrekt, dan weet ik dan zeker dat je ook een half uur in de file. Nee, ja, ja, maar dan maak je niet uit, dan ben je er dus een half uur eerder. Nee, dan zijn een uur in de file. Dat wil ik eigenlijk zeggen. Ik zou het wel leuk vinden om met jou een keer een dag op kantoor te zitten. Moet je niet aan hem zeggen? Je bent alleen maar op reis. Ja, ik ben alleen. Je kan het ook anders bekijken. Wie is het meest onmisbaar voor het functioneren van het bedrijf? Nou, dus zijn wij allemaal mij op. Sorry. Nee, maar oprecht, ik heb je even over naast te denken, maar ik vind het ook zo lullig om hier iemand op te schrijven. Ja, leuke vraag. Ja, zo leuk. Ik kan nog niet over. Ik vind dat Rob er altijd op vakantie echt een feestje van maakt. Waarom ben jij je ding uit met een bakje popcorn? Ja, wat moet je dan doen? Je hebt hier gewoon een doekje. Ligt op de grond. Oh, super logisch. Maar stel, jij zou nu een feitje moeten vertellen over een vakantieplek. Wat zeg je dan? Gewoon nu. Je hebt Zuid-Afrika en heb je twee landen in. Lesotho en Eswatini. Goed, nee, maar dit is al lang afgekript. Dit is al lang afgekript. De volgende. Iemand anders moet even drukken, man. Ik heb last van aan. Oh! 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 De eerste in! Oh, zo, wat zit? Oh, oh, oh. Moet je niet nog een keer? Ja, ik ga nog maar een keer. Brazilië. Dat is Amsterdam Arena. Brazilië. Brazilië. Engeland is de geboorte van voetbal. Qatar. Of we gaan naar Genua. Qatar. Genua? Dat is volgens mij de eerste voetbalclub ter wereld. Of we gaan naar Rotterdam, Sparta. Eerste voetbalclub van Nederland. Kan of ook zomaar. Gaan, ik dacht, ik ga naar Rotterdam. Of we gaan naar de favelas, Rio de Janeiro. Ja, ik dacht ik ook. Brazilië, weet je wel, waar de heupen los worden gegooid. Voetbal. Dus waarschijnlijk heeft het iets met voetbal te maken, het land en wat wij moeten. Dat ben je niet. Ja, tot een dag. Godverdomme, man. Ik ben lekker gewoon uit hier voor de klanten die aan het kijken zijn. De klanten. De klanten. Ja, dus klanten komen hier. Ik probeer mensen hier een beetje te trekken met ons. En jij zit er alleen maar belachelijk te maken. Maar het leuke is dat we moeten. Ik schrijf de emoji hiervan. We moeten een challenge doen met deze emoji. Oh, dus we gaan misschien voetballen. Dus we gaan crossbar challenge doen. Oh, gaan dat lijkt me echt gaaf. Welk stadion zou jij voetbalchallenge willen doen? Kuipie, hè? Kuipie, we gaan toch naar Rotterdam. Nou, ik druk wel. Oh! Welk land is dit? Nou, ja, is toch gewoon Engeland of niet? Nee. Hoezo rijden? Nee, dit is de zeggen. Dit weten jullie toch, hè? Hoe gaat hij weer zo doen? Dit weten jullie toch wel? Nee, dit is een loze opmerking. Is het een grapje of niet?
Wat een enge vent. Ja, ik weet nu echt niet of jullie een grapje maken of niet. Je moet even je hoofd draaien. Maar staat hij wel in de goede vorm? Als het Azië is, weet ik het sowieso niet. Ja, maar als het in het Azië is, weet ik het niet. Het is Denemarken, broer. Denemarken? Ja. Ja, goed hoor. Zeg, zoals ik al zei, Denemarken. Maar dit kan jij voor alle keren dat in de grond kan jij elke keer antwoord moeten geven, denk ik. Zijn jullie ooit in Denemarken? Ja, pas geleden. Ja? Drie maandjes geleden. Kopenhagen, mooie stad, man. Ja? Wel duur, maar goed. Ja, je zat. Jij zou echt mijn papa is de beste moeten presenteren. Dat zou je echt goed kunnen, denk ik. Dat zou echt gaaf zijn. Waar komt dit opeens vandaan? Dat is toch leuk met hem? Ja, maar net zoals hij zoveel zou kunnen presenteren. Jouw vader is een brandweerman. Nou, succes. Jouw vader werkt ook van 9 tot 5. Begin maar. Dat een beetje. Ja. Dat lijkt me echt leuk. Maar goed, Denemarken. Ja! Oké. Zou je hem aan het lachen kunnen krijgen? Ja, ik denk het wel. Oké, gooi maar aan. Bam! En een tomaat! Een appel. Een tomaat! Een tomaatje! Is het een tomaat? Een tomaat. Nee, een tomaat, ja. Wat kan je allemaal doen met een tomaat? Het zijn toch balsporten? Misschien is het ook Italiaans. Ja, Italiaans. Tomaten zo van. Oh ja, ze hebben het EK gewonnen, hè? Italië. Oh ja. Oh ja. Zelfs een challenge zeg maar, waar wij 150 van die tomaten moeten van toe. We moeten plukken. Kunnen we alsnog gewoon. Gewoon een pizza maken. Ja, echt leuk. Dan zou ook op zich een emoji van een pizza kunnen. Ja, dan was het wel heel simpel geweest, Milo. Ik neig nu echt naar Italië. Ik ook wel. Voor een tomaat. Die hele keuken bestaat uit. Je hebt natuurlijk ook carbonara. Natuurlijk met ei. Oké. Zullen we door? Ja. Wie zet het snelst een tent op? Milo en Raoul versus Matty en Rob. Ja, die gaan we natuurlijk nooit kunnen winnen. Ja. Hallo, Primannetje. Gaan we gewoon even staan, jongens? Gaan we het gewoon doen. We hebben een nieuw Primannetje trouwens. Dus een andere kleur blauw is dit. Ik heb geen tent. Nee. Wat is camouflage? Nee. Zijn jullie er klaar voor in 3, 2, 1, go! Hey, kom op, Ga jij koffie halen of zal ik koffie halen? Ga jij koffie halen? Even koek mee. Hoe? Opschieten nou! Scheetje gelaat even. Nee, het gaat niet om snelheid, het gaat om dat je het goed doet. Hè. Je bent echt geen ervaren tent te bouwen. Ja, inderdaad. Ja, stel, wij moeten hierin gaan slapen straks. Ja, dat vertik ik hoor, dan ga ik naar huis. Ja, ga ik ook niet doen. Ga ik naar huis. Zo, is toch best een leuke ervaring als je hier met z'n allen. Ja, superleuke ervaring. Okay. Succes in je eentje. Doei. Waarom zit dit zo? Ja, omdat het zo rond gaat met de tent. Hé, Matt, je gaat echt goed. Je staat gelijk met Roel en Milo, terwijl zij met z'n tweeën zijn. Hoe kan dat nou, joh? Ja, want Milo doet niks en Roel die snapt het niet. Je moet aan de voorkant erin. Hoe heb jij dit nou weer in elkaar? Gaat er niet heel goed, wel? Ja, ik dacht dat ik denk dat ik denk dat ik help jou. Neem even pauze. Hé, mag ik misschien ook een hapje? Is toch handig dat die al helemaal in elkaar zit? Zeker omdat het helemaal vers. Godverdamme. Oh, we gaan helemaal fout met Milo. Milo, jij bent niet goed in de kaart. Je moet helemaal niet kunnen gewoon toekijken. Ja, dat is altijd iemand die de regelt voor. Ja. En wat moet ik hier doen? Je staat dan toch samen. Dus als één iemand het opzet. Ja. Kijk eens, zo samen, dat heeft helemaal geen zin. Nee, je hebt één voor en één achter. Ja, dit is toch voor en dit is achter. Vergeet de haring niet, hè? Nee. Dat is die achter en die stopt daar voor. Oh, je bent er al bijna. Ja, hé. Ben je klaar? Ja. Ja. Milo moet er even in om te checken of hij hier klaar is. Zo, wat een mooie tent die helemaal af is. Nee, nee! Stop! Stop aan! Stop! Klootzakken! Ik wil er één been uit. Jongens, jullie hebben gewonnen! Maar ik denk dat je hier prima in kan slapen. Jongens, van harte gefeliciteerd. Yes, ja, bij ons. Ja, jammer. Super. Maar het was bij ons, ik heb gekeken, het was bij ons wel gezellig. Ja, en daar gaat het ook. En daar gaat het ook om de vakantie. Ja. Oké, laten we doorgaan naar de volgende. Ik ben zo trots op u. Je hebt het echt goed gedaan. Oh, het is de derde en de laatste. Druk. Dit is de laatste die na weten werd. Als goed. Ja. Ik had hem bijna te pakken. We hebben wat lastig. Het is zo'n kasteel. Oh. Volgens mij zijn dat de kleuren van de vlag van Rome. Zo! Zo! Ja, goed, Roel! Roel! We gaan naar Italië! Dat denk ik, weet niet. It's coming Rome! Voetbal's coming Rome, man! We gaan naar Deventer! We gaan naar Italië! Gaan naar die leuke stad met jullie, lieve Mourinho. Ja. Engeland heeft veel kust. En dit is een zandkasteel. En veel kastelen. Dus ik denk dat het nog steeds Engeland zou kunnen zijn. Ja, maar deze, kijk, al die emoties hebben een groene tint.
Ja, dat was dat het. Ze nee, dat maar er is dus heel bewust iets met die vlaggen gedaan. Want die zijn echt een kleur ja, gemaakt. Maar ja. Hoe kun je weten dat wij ooit weten dat het Rome is? Nee, maar ik ben echt er heilig van overtuigd dat we naar Rome gaan. Ja, ik denk nu ook wel Italië. Kan jij ook om? Nee, ik zeg Engeland. Oh, veel kastelen. Zullen we een unanieme stem hebben? Is dat zo? Ja. Anders gaan we niet. Hoezo moeten we nou een unanieme stem hebben? Dan zeggen we Engeland. Prima. Nee, we zeggen Rome. Het is 100.000 miljoen procent Italië. Het is Rome. Zoals ik natuurlijk al meteen dacht. En jullie denken niet dat dit een zandkasteel is? Zo, dit is misschien wel de zandkasteel emoji. Ja. Gaan we misschien naar het strand van natuurlijk Italië. Dus als je het zo bekijkt, dat klopt. Er is geen enkele discussie over mogelijk. Oké, jongens, we hebben tot nu toe dus die voetbal. Ja, we gaan voetballen. De tomaat. We gaan tomaten plukken. Ja, we gaan iets met voetbal in een vet stadion doen, zou ik zeggen. Waarom in een vet stadion? Voetbal in het kasteel, tussen Rotterdam. En dan gaan we pizza maken of pasta saus. Wat een vette challenge. En daarna pasta saus maken. Een verstoppertje doen in een kasteel. Zo, verstoppertje in een kasteel, dat vind ik wel een hele sterke. Ja, of we moeten zelf een zandkasteel bouwen. Zo! Ik denk dat het een kieselstrand is. Zo'n verlaten slot. Dat we iets moeten vinden in zo'n verlaten ding waarvan die mensen met pest en zo zijn afgevoerd. Je mat, wat maak je echt grimmig in deze? Dan gaan we niet meer een gezellige aflevering van de Club Travel Season. Van dat denk ik dat we aan de onbekende of prime video van onze Emerald Zone Original. Huis van Peter Gillis. Oeh, dan ga ik niet meer naar de spookslot. Of we moeten ons helemaal inleven in de tijd van de ridders en kastelen. Dan moeten we op een paard zo'n ring steken. Ja, lekker larven bak. Daarom zitten we helemaal naast. Dat kan haast niet, toch? Jawel. Tuurlijk kan dat wel. Want dan heb ik één keer gezegd, volgens mij is dat de vlag van Rome. Maar we hebben wel een beetje tunnelvisie. Een tomaat, dat kan maar één ding zijn natuurlijk. Het is gewoon natuurlijk alle combinaties wijzen op dat het gewoon Italië moet. Ja. Maar meer... Maar die voetbal niet per se. Jawel, ze hebben het EK geworden. Voetbal is coming Rome. Ze zijn regerend winnaar van een eindtoernooi. Die voetbal is meer om die challenge aan te wijzen. Wat zeg je dan? Snap je? Dus ja. Dat soort dingen. Stel, het is niet Italië, dan lijkt het wel heel erg op Italië. Ja. Wat nou als we nog een keer op de knop drukken? Ja. Als we nog een keer op de knop drukken, dan komen we denk ik richting het beslissende. Zo, dat je mooi. Zo. Kijk, motherfucker, hè? Die is dood. Heb je nou, hij is nog niet helemaal dood. Nee, laten we even proberen. Nee, okay. Mission accomplished. Goed. Mat, jou en jou de eer. Maar dit is toch zo'n moment waar we komen steeds dichter bij het einde. Als ik dit zo zie, zou oh! Oh! Nou, leuk. Tot zover de video. Mooie kaart hoor. Italië staat erop, hè? Ik wil niet veel zeggen, maar dat kan geen toeval zijn. Brazilië. Kan hoor, die kan echt wel. Kastelen. Nee, die hebben geen kastelen. Kastelen is echt Europees volgens mij. Toch? Hoe? Kastelen is echt Europees. Ja, want anders zijn het meer tempels. Ja. Als jullie daar meer van willen weten, moet jullie even Gulli serie kijken op Amazon Prime Original. Of zo, Prime Video. Amazon Prime Original, jij snapt het. Troef. Ja, nee, kijk, ik zou hem drukken op Italië. Ja, Italië. Ja, en dan waar? Rome, Milaan. Ja, het is gewoon Italië. Rome? Ja, we gaan ervoor, Rome. Of hem erin. Zo, ja, die zit stevig. Is er iemand die zich hier niet in Italië is een fucking grote spijker door het hele land. Ik voel me hier heel comfortabel bij. Dit is het gewoon. Ja? Oh, India, ik zag Brazilië. Ik zeg ook Italië. Ik heb voorbij. Ja, maar ik heb alle landen wel zo gezien. Hongarije, Oostenrijk. Papua Nieuw-Guinea. Zwitserland. Napels! Italië! Italië! Italië goed, jongens. Ja. Heb je zin in? We hadden met die tomaat misschien kunnen weten, man. Daar komen pizza's vandaan. Ja, pizza's komen uit Napels, ja. Maar de vlag van Rome niet. Wij hebben nog geen idee wat we gaan doen in Napels. Willen jullie dat nou zien? Willen jullie ons avontuur zien? Dat kan. Hey joh, abonneer even. Ja, neem even een lekker abonnementje op Prime Video en check onze Amazon Original. En het komt, deze datum komt het online. Milo, blijf stilzitten. Wat zit er nou hiervoor op? Voor mij is dat de datum dat online komt. Ja. Wil je bedanken voor het kijken? Ga zeker locatie onbekend. Bedankt voor het kijken. Ga zeker van aan onbekend kijken op Prime Video. Dit ga je zien op Prime Video. Woe! Chi paga la pizza? Kom, ze waren zo hard! Kijk eens even! Nee, het uitzicht! Ik kijk even recht voor me! Welke idioot heeft hem deze zendtijd gegeven? Ik ga weg! Jullie krijgen de eigen Prime Original. Wordt echt heel tof, je gaat niet voor lul staan.